Attention! Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, ik was thee pakken gelukkig, maar die is open. Maar die thee pakken. Bij deze heb ik hem nu geopend. Ja, voorzien alweer. Nou, wat gezellig. Dat kennen we eigenlijk doen, man. Dames en heren, we zien alweer. Vrijdagmiddag 4 voor een nieuwe uitzending van Maastrichtse Keterke. Ja, 4 voor even trouwens. Er zijn nog lui die zeggen, want ik net gaat ieder, want 4 voor, laat, bladibla. Nee, ik vind dat een goede tijd. Ja, toch? Want om 4 voor stappen de meeste lui in de auto. Ja, ik ben dan gewoon op werk, maar... Werkstig? Media Marvin. Ik ben aanwezig. Media Marvin. Ja. Ik ben aanwezig. En boe voor het even hebben, Marvin. Ja, dat wordt een geveulige. Hè? Oh, Michel bedoel ik. Dat wordt een geveulige. Is dat zo? Ja, de vorige keer... Kan je hem ook zo aankondigen? Ja, maar de vorige kregen we heel veel reacties. Ja. Toen we over andere steden Blijf hadden. gewoon van, heb je weer aan mijn wiet gezeten? Ja, ik had ze die... Oh, heb je nou iets wat overgelaten? Ik hoop dat we nog geen kruimel meer. Gewoon dat we niet alleen maar over Oostelijk Limburg, maar Nee. ook over de rest. Grotendeels wel. Steden in Limburg. En Ja. dat is een groot onderwerp, want de vorige keer, dat scoorde gigantisch. En dan gaan we het weer over hebben. Ja. Maar Zo- wat vindt Stief de leukste stad van Limburg? Boah. Ja, goed, kijk, Maastricht. Alleen, ja, dat kent ze al alles. Dus als ik dat boete is om te kijken. Ja, ik weet niet of ik eigenlijk al in heel veel steden geweest ben. Echt zo in Limburg. Maar, Kerkrooy. Vindt ze dan... nee, maar bijvoorbeeld... ja, dat klinkt misschien niet stom, maar wie in Torren bijvoorbeeld. Ja. Daar ben ik wel eens geweest. Zo aan het water. Witte stadje, hè? ja. Witte stadje. Dat vond ik wel leuk. Ja, ook een beetje zo aan het water daar. Ik ben een tijdje geleden voor de eerste keer in het centrum van Venlo. Ja. Lekker knus. Zorg voor de eerste keer Boede Zoepkoel eigenlijk werd opgenomen. Tenminste, ik zag het alleen maar op tv. Ja, ik kom daar weer al nu. We zijn van het theater geweest. Leuke stad. Ja, goed. En ze zullen natuurlijk ook nog wel meer zien. Sittard. Nee, we doen natuurlijk flink een beetje verbouwd. lacherig erover, maar dat we alles zien, dat zien we geweldige steden. Sittard, ja, Sittard vind ik zelf, dat is een beetje, ik liep daar let's door het centrum, dat is ook een beetje heel veel winkels wat je gewoon niet meer zien, hè. Nee, maar dat zijn de stad ook. Ja, maar Dat toch is niet steeds zo meer. meer Sittard is. Halfvoort, precies. Kijkshops is er nog. Halfvoort. Schoenenreus. Zet dat nog? Nee, allemaal niet. Ja, Halfvoort. Nee, maar dat viel me in Sittard heel erg op. Tot heel veel panden toch gewoon leeg stonden, ja. Maar dat is ook heel veel nieuwbouw. Dat is al nee, zo. dat is Hè. wel Dus zo, dat ja. weer heel veel dingen waar weer opge... En de accenten van bijvoorbeeld Roermond. Ik vind dat Roermond vind ik Ameng. heerlijk. Vind ik prima, ja. Ja, vind ik echt Ik leuk. vind Venlo vind ik Venlo ook een ook lekker heel accent. leuk. Ja. Ja. En dan vind ik eigenlijk tussen Maastricht en Roermond in. Dat is vreselijk. Vind je? Ja. Naar boven toe? Ja. Dat vind ik persoonlijk niet. Goed, Geleen is niet perfect. Heerlens is kut. Ja, maar dat is naar rechts. Ik vind, als ze vanuit het zuiden naar het noorden is, vind ik dat de dialecten niet zo vervelend eigenlijk Nee. als Maastricht Ja, zijn. Nee. Nou, ik vind vanaf Roermond begint het wel lekker te worden. Ja, ik heb altijd vroeger, als ze naar Alain luisterde, naar voetbal op vrijdagavond, had ze die commentator wat Venlo altijd deed. Ik weet niet of ze een naam heet. Dat vond ik echt lekker om naar te luisteren. Had zo'n lekkere tongval in het Venlo's. Echt, ja, top. Wat heb ik ook bij als je naar de muziek kijkt, zo wie Lex Uiting en Ja. zo is dat, Ja. Bjorn en Mieke, die hebben bepaalde... Ja, die hebben niet dat tje achter Ja. de grondje. Ja, Dat is- precies. dat vind ik persoonlijk al iets minder, ja. Maar dat hebben ze de bovige mun. Is dat, Gewoon... ja, is dat toch iets minder, ja. Ja, klopt. Helemaal niet. Ja, helemaal, ze hebben dat Ja, niet. dat is altijd nog wel uurs, links en rechts in een dorpje. Nee, maar ik bedoel, die spreken dat helemaal niet. Met Ja. zo'n tje en Ja. Ja, dat klopt wel. Roemeng. Gemeng. En wat als ze Voor de hang dan met de denkt van, gangen, hey, ben vind ik ik. in die stad geweest en dit vind ik vreselijk. Welke stad is dat? Nou ja, hier heeft het zo over die winkels allemaal toe zien. Ja, we hebben het al zo over gehad. Een heerlijk. Dat vind ik dan denk ik, boah, het is wel zon. Wie daar alles daar leeg loopt eigenlijk. Ja. Toch, als ze zo vanaf bij het Loon hebben ze de Parkstad Limburg theater. En dan zo de binnenstad in loopt. Ja, volgens mij is dat de helft van de winkels is weg. Maar het loon zelf toch ook? Ik ben er al een tijdje niet meer geweest hier. Nee, Loon, Carnavalswiert, Kruidvat. Dat moet ik aan het al, ja. Ja. Maar loon zelf, ik ben daar, ik denk 4 jaar carnaval, even de week voor carnaval geweest. Het viel me echt op dat heel veel touw was. Maar in het Loon? Ja, in het loon, binnen, ja, oké, in het winkelcentrum zelf. Ah, ja. zo, ja, oké, ja, daar kom ik dan niet uit. Maar dat boete, wat hebben ze inderdaad die winkels liggen.
Maar Robert hij heeft dan bij de politie gezeten. En deze heet... Ja, het is ongelooflijk wat vermeldingen toch voor daarvan kregen. OT-kant. Dat is ongelooflijk. Dat kun je met geen enkel stad. De Bijlmer is een stukje van Amsterdam. En dat stelt helemaal niks voor met wat zich hij afspeelt. Ja, is dat zo? En daardoor... Ja, dat is de, zeg maar... Ik weet niet of het welvaart is of zo, maar dat is gewoon een ganz andere maatschappij wat daar hing. En dan gewoon dat lui niet gewoon niet meer wonen, want dat wil ze niet gevonden worden. Ja, hoewel, daar hebben ze natuurlijk ook een heel... Wieken. Wel te... Nee, oké, dat is wieken. Maar over het algemeen, ik probeer dan even globaliseren. Hè? Ja. Dan komen niet meer genoeg lui de stad in. Die geven niet meer genoeg lui... die winkels gewoon weg. En dan is het alleen maar, dat krijgt zo niets meer op krik. Is dat nog het moet je ons leven een hele? Ik heb geen idee, oprecht niet. Maar dat is juist dat steeds minder, hè? Dat is mee. Nee, ik ga me verslik. Maar ik kost dat niet... maar zag ze dan nog, hè? Ja. Dus toen hagen. Drink toch even rustig gaat. Maar met Louiske. Maar ik weet vroeger wel heel erg van Bruis en Oetje aan zeker. Ja, dat is kromme toeter, Joost mag het weten, skiët. We hadden altijd... we hebben nog gedraaid, jongens, skiën toch? Hè? Ja, dat hebben we een paar keer wel goed gedraaid. Nee, maar dus wie gaat ook wel gedraaid. Ja. De MCQ, hè? Ja, MCQ. Homo. Ja, nee, ik heb het van Alcoholic Party. Ja. Maar ik hoor... Weet je toch, ik heb mijn Beppie gemaakt, niet? Ja, dansen tot het morgen ligt. Tot het morgen ligt. Ja. Nee, maar ja, op zich waren het wel altijd gewoon... dat waren wel goeie uitgaansknallers. Maar ik heb geen idee of dat nu nog steeds is. De koffie... nee, dat waren zitten. Nou, van het ook alweer. Seven is volgens mij wel een goeie. Ja, Seven. Zien er verborgen pareltjes in het Limburgse landschap? Qua heel dorpjes. Heel veel, denk ik. Ik heb een keer het mooiste dorp van Limburg, waar een wedstrijd op L1. En dan moest ik die finale van draaien in het L1-gebouw. En wel won dat. W-E-L-L. Gans boven in het noorden. Dat was een promofilm wat die daarvan gemaakt hadden. Ja, gewoon alsof ze niets gezien. Ja. Ik vind het like dom. Ja, precies. Natuurlijk maken ze dan alleen maar schoenshorts, schoenweer, water, schoenstroom, noem maar op. Maar ik denk qua kastieltjes en wandelroutes, ja, is Limburg echt een parel. Echt. Ja, maar ik denk dat ik ben laatst bij kasteel Buggenum, Groot Buggenum, waar je nooit geweest. Dat was alsof ik zo een stukje van de Efteling inliep. Ja. Boete muziek, gewoon een een klein... dat heel veel plekken in Limburg sprookjesbos zien. Maar die wat goed door ons niet ontdekt zien. Ja. En heel veel dingen zien we natuurlijk ook te dik zijn. Ja. We zien hem niet tot Vaas Harteltjoenes. Nee, en Chateau Nerkan. Precies. Ja. We rijden altijd Sudex langs. De zussen al de ganse leven. Maar lui wat van Boete de stad komen. En misschien wel zelfs Boete de provincie. Ja, dit is het gewoon een... ik kan oprecht begrijpen dat het schoenen is om mee op vakantie te komen. Ja. En nog sterker nog, ik krijg heel veel aanvragen van broerlofkoppels die dan in Amsterdam wonen. En die gewoon heet trouwen. Ja. En die willen dan eigenlijk een boetelandse broerlof. Maar door praktisch, of te hebben te veel gasten en dan wordt het de deur. Of praktisch kan het allemaal niet. Of er zijn een aantal gasten die niet willen metreizen. De rijden werden niet. Maar dan gaan ze heet trouwen. In het Heuvelland. En dan is het gewoon alsof ze in Italië zit. Ja. Of Frankrijk. Of... is een beetje goed weer op. Zo snel met die honden. Ja, maar dat is het ook. Hè. Als ze dit weer hebt en dan gaan ze in Limburg. Ja, of ze nu een beetje op het water gaan. Dan gaan ze inderdaad naar het noorden. Of zo. Daar zien zoveel... maar ik bedoel, praktisch hij de fiets en bij ons en de fiets 25 kilometer. Dan kun je zo alle plekken. Dat is denk ik mij, jongen. Ik kan nog wel een paar oren vertoeven, wandelen. Ja, precies. Dus dat en is vooral wel... die stukken zo van Maasbracht. Hoe ze met die beutjes allemaal varen. Ja. Die dorpjes in. Hebben ze van die... ik noem ze even... Ik maak watercafés. Ik met een beutje kunnen ze aanmeren. Maar dat hebben ze met streep bijvoorbeeld niet. Hebben we volgens mij al zo over gehad. Ja, ze baseren, kunnen ze aanmeren. Ja, maar als ze inderdaad op meerdere plekken... Bijvoorbeeld, volgens mij hebben we iedereen al zo over gehad. Ze kiezen inderdaad hoe ze over van die waterstopplekken. Ja, chic. Dat hebben ze met streep. Hebben ze dat niet? Nee. Ja, het bassin. Maar als ze de Maas op en neer vaart... is nergens hoe ze kan ze aanmeren, zeg maar. En dat hebben ze natuurlijk in een andere plek. Ja, die stukken van Maasbracht. En dat is echt geweldig. Echt. Nou, heerlijk. Even kijken. Steden in Limburg. Stelling. Maastricht is niet voor niks de hoofdstad van Limburg. Dat klopt. Ja, er is geen spel tussen te krijgen. Maastricht geteken wordt ook heet. Dus nee, 100% eens. 100% RTV Maastricht hebben we. RTV Maastricht. LN, lekker. Ja. Maar er ligt ook een Venlo, hè? Ja? Ja. Of dat nog eens weten, nee, maar er ligt ook een vestiging van LN. Oh, dat weet ik ook niet. Dat weet ik ook niet. Nou, wie gaat geleerd?
Of het klopt niet. En dan denk je of het of gaat geleerd worden. Nee, maar dat was sowieso voorheen waar er een vestiging ook in het noorden. Ja. En een vraag. Stel je voor, je moet verhuizen naar een andere plek in Limburg. Waar zou dat dan zijn en waarom? Maar ik woon al niet meer in Maastricht, ja. Dus... Geen moet dat denk ik dan maar even... Nee, Nee, ja, ik woon ja, eigenlijk... ja, als ik in een praktisch. steen gooi, dan Ja. gooi ik in Maastricht iemand roede in natuurlijk. Nee, ja. Dat is zo goed mekken. Oh, moest eens opletten dadelijk. Nou, ik denk dat ik... Ja, misschien. Ja, ik denk dat ik dan wel meer ook, als ik dat zou moeten kiezen, dan zou ik wel meer zo'n boerderijke lekker Of in een het, ijzer of zo. Ja, een ijzer denk ik wel of zo. Ja, nee, ja, ik wil goed niet doen met maar als het echt moet, dan wil ik liever dat nog een beetje erbij zo. Die film ga gewoon toe. Ja. Zo in deze omgeving. Maar ik zou dan dan een niet beetje naar miso- Venlo gaan of zo. landgoed of zo, een beetje. Niet landgoed, dat zijn gewoon een landgoed. Maar meer gewoon is wel een beetje een boerderijke, lekker gaat groen, om de geen bos, dat idee eigenlijk. Zo zou ik dan meer, terwijl ik gewoon nu hoor op een plek hoe het lekker rustig is, hè, die gewoon. Die Goen zal een kleine boerderij doen. Is dat zo? Nee, ja, qua geur af en toe, ja, misschien. Ja. Oh, Nee, ja, maar dat is is zo- heel erg. Is zo... ja, niet per direct hij uit de omgeving vertrekken, nee, maar... Ik denk, dat als hij zo verhuizen, dan zou je nog liever naar het Boeteland verhuizen. Zo, Nee, maar dat zet er ja, niet, hè. nee, maar Dat daarom is zeg in ik- Limburg. ja, nee, maar maar in daarom- Limburg is nee. Boeteland. Kijk, Boetelandje. Boetelandje. Ja. Maar nee, maar daarom zeg ik van als ze dan een beetje nog gaat gijs, een beetje meer Bourgondisch, een beetje meer Ja. groen, meer natuur. Het Ik hou er wel Scherbentuin. van. Sorry, gaat? Het Scherben, het... Scherp. Scherp. Geiten. Het get. Als het niet get, dan... Nee, ja, dat... Ja, ik zou niet... Nee, ik zou niet heel wiet uit de omgeving even vertrekken. Maar even een rondje Limburg maken, hè. Wat kunnen ze eerst op als voor... zou ik de kaart... weet je iemand aan de telefoon? Pak de Nee. kaart even erbij. En dan op zoek gaat steden, duikers en dan... Ga eens even loeren. Duurt lang. Limburg. Daar gaan we. Dat is IJsde. Wat vinden we daarvan? Ja, prima, hè? Iedereen deed het met iedereen daar. Nee? Is dat zo of niet? Dat is wat ik allemaal huur. is dit nu weer? Oh. Is een beetje zo het Volendam van de lage landen. Is dat toch? zo? Ja, nee, dan. Ik Maar- huur maar- niks aan als een IJsde tot iedereen het met elkaar deed. Nee, laten we beginnen. Mergaten, ja, dat kent zich natuurlijk. Heel goed. Dat is... Ja, daar ben ik, Born opgegroeid, hè? Vals. Al Vals. wie ik... Ja, Al nee, wie ja, ik, ja. ik was persoonlijk, ja, vind natuurlijk alle drie minder gehad. Maar dit is maar een heel klein stukje van Limburg, wat Maar verder. voor mijn gevoel is dat heel wiet of zo. Ja, Als ze dan- Vals. Ja, als je toch. daar Als rijdt, ze- hoor, dat is wel bijvoorbeeld, Nieuwswieler, Waalwieler, allemaal die dingen langs rijden. Ja, Maasbracht hebben we al even Gezondheid. gehad. Geleen Ik kom uit Geleen. 100 kogels aan het geweren. en Weert. Wiert. Weer. Ja. Wiert. Ja, daar heb je niet zo heel veel middels zo. En dat klinkt natuurlijk, alsof dat niet Limburgs is, maar Gennep is Gezondheid. een van de meest noordelijke Gezondheid. stukjes. Van de meest noordelijke stukjes in Limburg. Ja, Gennep. bijna tegen de... Tegen de Gelderland, ja, bijna bij Nijmegen. Daar binnen met Chicken is ook al eens geweest. Dat is ook gewoon echt een stuk rijden. Maar dat is wel echt een schöne omgeving daar, ja. Maar ja. Maar ik denk dat Limburg over het algemeen, zoals wie Zeeland en zo, dat ze de rijdt zo'n ganz andere wereld in, heb ik altijd het idee. Ja. Maar bijvoorbeeld... ja, dan moet je er wel even over Kerkrui hebben. Ik kom daar echt diks. Maar het is eens keer ding, dan probeer ik echt het te zien als niet Kerkrui. En dan denk ik, ja, zou ik gek kunnen woenen of zo. Maar het is echt heel erg vreselijk dan. Maar met zijn, kijk, hè, ik ben het dan, kijk, qua woenen en zo, het zal best, hè. Ja. Maar ik ben het niet gans met eens, want als ik dan kijk van wat Kerkrui wel allemaal heeft. Ik denk dat Kerk veel dingen beter veel elkaar, dus Maastricht. Als ik kies Gaia zo, is het wel echt even een dierentuin. Hè? Dat is vet. En dan heb ze, wie had dat andere weer? Mondover. Dus er Mondover. wel het negatief in uitgekomen nu met Biesten, wat dan niet je verzorgd worden, hè. Oké, Ja, ja, maar goed, goed. maar over het Ja. algemeen Ja. is dat Ja. wel ook een paar, ik moest ervan Maar zeggen. ook het stukje... Discovery Museum is een ja, goed maar ook ding. het stukje om het Roda Stadion heen. Daar kent ze eigenlijk echt niks Ja, negatiefs maar ik heb het dan over even zeggen. woenen. Ja. Als ik die Nee, woenweken over zie, woenen, die oké, flats, dat ken- ja, dat weet ik, vries. kom ik Maar dan niet. dat is ook niet alleen maar een keer. Kerkrui ook wel schoen plek hier. Oké. Jawel. Dat Ja, mogen we misschien ook kom niet- ik dan niet, hè? Nee, ja, dat... Nee, maar dan, ik kom helemaal niet op die plekken, boe, lui, woenen of zo, hè. Maar dat is wat ik zeg, als je dan die dingen doet, hoor. Gaia, zo, boe, echt wel heel veel lui. Ja. Wat ik ken, regelmatig komen. Mondoverde. Dat is beter Wat als ik zeg- hele. Qua
beleving, de stad of Kerkrui, Bruisel gaat meer dan ze hele. Dus. Ja, zeker weten. Ja. En inderdaad, wat zegt bij het stadion, wat daar allemaal Die ligt. omgeving, Ja. ja. Dat ligt, ja, dat kent ze Daar nog kan je wel straks een puntje aan zoeken. Ja. Ja. Daar ligt eigenlijk alles. Eigenlijk. Oké. Ja, jongens. Zien we er al heel- weer doorheen? We hebben dus maar even Plekjes gewoon laten zat. gewoon, hè. We hebben dus maar even We, gewoon laten gewoon. we hebben het Buske Limburg alweer geparkeerd. Ja. Goed. Het gaat rap eigenlijk. Ja, jongens, de waren weer. Fijn weekend. De volgende Volgende. keer. Steeds Adio, hè. spreken. Adio, hè.